De Zeelandbrug moet volgend jaar wekenlang dicht vanwege hoognodig onderhoud. Je wilt natuurlijk de hinder zoveel als mogelijk beperken. Dat wordt wel een uitdaging natuurlijk. Wat er precies moet gebeuren hoort u zo. En verder in het Zeeuwse nieuws. Zeeland maakt kennis met flexvervoer. En leerlingen leren om beter te zitten. Goedenavond. 15.000 voertuigen rijden er dagelijks over de Zeelandbrug. En dat zorgt natuurlijk voor slijtage. Zoveel zelfs dat de brug volgend jaar voor een flink aantal weken dicht moet. De brug is 60 jaar oud en is zowat aan het einde van zijn Latijn. Hoogste tijd dus om wat onderhoud uit te voeren. In dit geval dus aan de beweegbare delen van de brug. Hier achter mij tussen de wat bredere pilaren. Dat is het deel wat in 8 weken tijd wordt vervangen. Ja, eigenlijk zie je 2 dingen. 1, de brug wordt ouder. Ouderdom komt met gebreken. Maar met name het tweede, dat is de veelheid van het verkeer. En ook het zware verkeer. En dat heeft iedere keer een enorme impact. Met name op die losliggende delen. En dat zie je dus terug in het verschijnsel. Dat er dus behoorlijk wat scheurvorming is. De exacte data zijn nog niet bekend. Maar de sluiting valt ergens tussen september en december volgend jaar. De belangrijke verbinding is dan voor al het verkeer dicht en dus ook voor het openbaar vervoer en de hulpdiensten. Maar voor die laatste 2 zoekt de provincie nog naar een oplossing. Nou, wat ik belangrijk vind is dat we hele goede flankerende maatregelen hebben. Dus omleidingsroutes, maar ook voor de hulpdiensten, de scholieren. Want je wilt natuurlijk de hinder zoveel als mogelijk beperken. Dat wordt wel een uitdaging natuurlijk. De reparaties zijn nodig om grotere schade later te voorkomen. Naast de Westerschelde-tunnel, die wat langer dicht moet voor de reparatie van een scheur, het treinverkeer dat over een paar maanden plat ligt vanwege de test van een nieuw beveiligingssysteem, is de Zeelandbrug de 3e verbinding in Zeeland die er voor langere tijd uit ligt en het dus omrijden is voor de weggebruikers. Studenten van het UCR krijgen de komende 2 weken geen les. Het bestuur van de universiteit heeft besloten de deuren 2 weken te sluiten om iedereen rust te gunnen na de aangekondigde reorganisatie. Vorige week werd bekend dat University College Roosevelt vanwege bezuinigingen moet reorganiseren. 1/4 van het aantal banen verdwijnt daardoor. Eind deze maand houdt de UCR een bijeenkomst om de studenten bij te praten. Een aantal Zeeuwse vissers eisten vandaag in de rechtbank dat hun schorsing werd opgeheven. Ze hebben die opgelegd gekregen omdat ze handelden in ondermaatse vis. Maar ze vinden het totaal overtrokken dat ze daarom een aantal maanden niet mogen vissen. Volgens de eigenaar van de schepen heeft de maatregel grote financiële consequenties. De rechter doet over 6 weken uitspraak in deze zaak. De gemeente Veren is na 16 jaar niet meer de duurste gemeente om een huis te kopen. Ze zijn ingehaald door Schouwen-Duiveland, blijkt uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Een koopwoning op Schouwen-Duiveland kost gemiddeld ruim €453.000. Terneuzen staat helemaal onderaan de lijst, met een gemiddelde prijs van €280.000. Er wordt al jaren over gesproken, de toekomst van het openbaar vervoer in Zeeland. Een veel kleinere rol voor de lijnbus en alle ruimte voor flexvervoer. Vanaf deze week draait het systeem van die flexbus op Schouwen-Duiveland. Het begint allemaal met het downloaden van deze app, Reizen door Zeeland, waar je dan vervolgens een account moet aanmaken. En als je dat niet zo ziet zitten, kun je er ook voor kiezen om te bellen. En als het flexvervoer dan is besteld, garandeert de provincie dat je binnen een uur wordt opgehaald. Woon je binnen de bebouwde kom, is het de bedoeling dat je naar een hub loopt. Maar als je buiten de bebouwde kom woont, dan wordt iedereen thuis opgehaald. Dus dat is gewoon, dat is ook veilig, hè? En je hoeft daar niet s'avonds over een gevaarlijke polderweg te lopen. Je wordt thuis opgehaald en naar je bestemming gebracht. Het is de bedoeling dat er steeds meer flexauto's gaan rijden. Want ook als er veel vraag is, moet de aanrijdtijd binnen een uur blijven. We starten er met 3 en binnen een maand zullen we inderdaad 12 hebben. En daarna is de rest van Zeeland aan de beurt. En stap voor stapje zullen we in 2025 ook verder in Zeeland gaan uitrollen. Dus ik hoop dat we begin 2026 het flex in heel Zeeland kunnen ondersteunen. En deze grote lijnbus zal, als het goed is, steeds minder te zien zijn in de kernen, want daar komt straks alleen de flex nog. Het blijft natuurlijk wel spannend of de mensen de flex ook echt gaan gebruiken.
En over 2 jaar, in 2027, moet het hele busvervoer in Zeeland anders zijn ingericht. De provincie heeft ervoor gekozen omdat te veel grote lijnbussen leeg rondrijden en het openbaar vervoer te duur is. De komst van een megabatterij naar Vlissingen-Oost is een stap dichterbij. De ontwikkelaar van het project heeft 350 miljoen euro opgehaald. Op deze beelden is te zien hoe dat er dan uit zou moeten komen te zien. Over 2 jaar moet het batterijopslagsysteem met de naam Mufasa gebruikt kunnen worden. Het kan volgens de ontwikkelaars net zoveel stroom ophalen en ontladen als 200.000 huishoudens verbruiken. Oud-burgemeester Jaap van der Doef is overleden. Hij was 13 jaar burgemeester van Vlissingen. Bij zijn afscheid in 1999 waren er lovende woorden van onder meer oud-minister Bram Peper, die hem goed kende. Ik heb hem altijd bewonderd om zijn vermogen om mensen bij elkaar te brengen. Hij is volstrekt helder in zijn taalgebruik. Hij is een van de weinige mensen. In het parlement had hij een goed overzicht. Een heldere manier van formuleren. Een praktische man ook. Voordat hij burgemeester werd, was hij Tweede Kamerlid voor de Partij van de Arbeid en later staatssecretaris van Verkeer en Waterstaat. In de rouwadvertentie wordt Van der Doef herinnerd als een warm mens. Jaap van der Doef is 90 jaar geworden. We betrappen ons er allemaal wel eens op, een verkeerde zithouding als je even op je telefoon kijkt. Nou, onder het mom van jong geleerd is oud gedaan, wordt er op een aantal Zeeuwse scholen lesgegeven over een gezondere houding. Als jullie heel hard aan het werk zijn, zitten jullie soms al zo heel dicht op je werk. En dan ziet ze wel eens kinderen met handen losschudden. Of ze ziet als jullie langzaam een beetje scheef zakken. Op de Jan van Schengenschool in Heinkensand krijgt groep 5 les van een speciale juf. Juf Nienke is kinderoefentherapeut en leert de kinderen hoe je het beste kan zitten. Als je goed zit, dat je dan ook fijner kan werken en dat je ook minder last van je nek of van je rug hebt. Dat je goed rechtop moet zitten en je 3 neuzen. Heb jij zelf wel eens last van je nek of je rug? Soms als ik te lang zo heb gelegen. Ja, van mijn nek. Als ik zo zit. Als ik op een iPad zit. Even appen, even social media checken. Het heeft meer impact dan je denkt. Als we niet oppassen, groeien jongeren letterlijk scheef. En daarom is het belangrijk om ze al op een jonge leeftijd bewust te maken van een gezonde houding. Ik kan voorover buigen met mijn rug. Kunnen jullie ook voorover buigen? Ja. Je ziet toch dat de laatste 20 jaar is het onderwijs veranderd in die zin dat er veel meer iPad-gebruik is, veel meer op de computers, maar niet alleen op school, maar natuurlijk ook thuis. Daardoor verandert onze houdings- en bewegingsapparaat ook een beetje, doordat we zoveel meer zitten. Alles is zittend. Daarin is het belangrijk om eigenlijk met elkaar te kijken van, het is niet erg dat je zit, maar wat zijn dan mooie dingen die je kan doen om te zorgen dat je meer dynamiseert. Dus ook als je een keer een filmpje kijkt, op je buik liggen. Of het rechtop zetten voor je, zodat je eigenlijk een veel neutralere houding bent. En als de jonge kinderen daar al jong bewust van zijn, is het eigenlijk ook veel makkelijker als ze volwassen zijn. En tijdens zo'n speciale les zijn alle kinderen ineens heel erg bezig met hoe ze zitten. De juf merkt dat de informatie aanslaat. Ik merk dat kinderen het heel belangrijk vinden om te weten waarom ze iets moeten doen. Dat is altijd zo, maar dat wordt wel steeds belangrijker. Dus Nienke heeft uitgelegd hoe je rug werkt, wat je ermee kan, maar wat er ook fout kan gaan. Dus als ik strakjes zeg, jongens, weten jullie het nog? 3 neuzen naar voren. Dan komt dat goed. En dat heeft dan veel meer impact dan als die les niet gegeven is. Deze kinderen weten nu hoe ze goed moeten zitten. Maar op school proberen ze hier ook regelmatig te bewegen in de klas. Want ook al zit je nog zo recht, afwisseling en bewegen is minstens net zo belangrijk om klachten te voorkomen. Door de kou en de lichte vorst was het vanochtend eerst nog een beetje heiig, maar het werd al snel beter en het werd weer een mooie zonnige dag. Morgen ietsje warmer, 5 tot 7 graden, dan zijn er ook nog wat zonnige perioden, maar is er al wel wat meer bewolking. Dat geldt ook voor de dagen daarna, maar dan loopt de temperatuur nog wel wat verder op.
En dan verwijs ik graag nog even naar online. Wekenlang kwamen vogelaars namelijk vanuit de hele Benelux naar Neeltje Jans voor de Pacifische parelduiker. Een vogel die hier eigenlijk helemaal niet voorkomt, maar hij is nu alweer een tijdje niet meer gespot. En wat heeft een zeehond daarmee te maken die op hem is gedoken? Het hele verhaal vind je online in onze app en natuurlijk ook op omroepzeeland.nl. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een heel fijne dinsdagavond.